Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een like. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. Ik ga het hebben over Oekraïne en Rusland. En dan met name nu eventjes kijken naar Rusland. Want wat we de laatste tijd zien, is dat de nieuwe aanvallen van de Russen, en ze vallen van zo'n 70 keer per dag aan over heel het front, maar die nieuwe aanvallen zien we steeds dat ze minder gebruik maken van infanterievoertuigen. Dus het is steeds meer of motoren of golfkarretjes uit China, maar steeds minder van die voertuigen die er eigenlijk voor bedoeld zijn. En dat is geen teken van kracht, zeker niet, omdat Rusland die dingen zelf kan maken. Dus blijkbaar worden er meer kapotgeschoten dan ze er kunnen produceren. En waarom kon Rusland de laatste 2 jaar zoveel produceren? Ja, dat was het feit dat er heel veel van die oude dingen stonden. Die hoefden maar aangepast te worden, opgelapt te worden en dan konden ze al gemaakt worden. Die periode is voorbij. De voorraden die ze hadden van vroeger, die zijn op. En nu moeten ze vanaf scratch, vanaf niks moeten ze produceren. En dan duurt het veel langer, gaat de productie enorm omlaag. Nou, hoe komt het dat Rusland die situatie eigenlijk gecreëerd heeft? Dat heeft alles te maken met het feit dat ze dachten dat ze Oekraïne snel konden verslaan. Dus er is iedere keer, en dat is al meer dan 2 jaar, is er gedacht van nou nu, we zetten alles in wat we hebben, want nu gaan we ze verslaan. En die insteek hebben de Russen nog steeds. Dat was laatst op zich niet onterecht, want Oekraïne kreeg geen steun meer, geen wapens, geen munitie. Dus toen was het al zo van oké, nou zou Rusland het nu moeten doen, want nu is Oekraïne op het zwakst. Dus dat heeft meegespeeld dat Rusland veel te veel heeft ingezet. Alles heeft ingezet, all in, en heeft verloren. Nou, nu is het dus nu het punt van oké, hoe lang dan nog? Want Rusland heeft gewoon ongelooflijk veel. Maar ja, het was te veel en nu hebben ze te weinig. Dus het is niet zo dat Rusland over 3 weken verslagen is. Dat is natuurlijk onzin. Zo snel gaat dat niet en dat moet echt wel wat meer voor gebeuren. Maar Rusland is over de heuvel heen. Je hebt natuurlijk een periode, je zegt van, ja, je kan aanvallen, je hebt nog productie vanuit oude spullen die je hebt liggen, dat kan je aanvullen. Die situatie is geweest en nu gaat het downhill. En nu is het dus echt zo dat Rusland met steeds minder moet. Steeds minder luchtafweer, steeds minder infanterievoertuigen, steeds minder tanks. Ja, en dat gaat op een gegeven moment knijpen. Zeker nu Rusland zelf het front verdubbeld heeft. Dat was niet slim, dat heb ik in een eerdere video al gezegd. Dus wat ze hebben, moeten ze nog beter verspreiden. En het is niet zo dat Rusland nu met zijn laatste 10 tanks bezig is. Dat is onzin. Ze hebben er nog echt heel veel, maar niet genoeg. En dat gaat zich wreken. En als je maar iedere dag aanvalt en iedere dag lik op stuk krijgt en er 3, 4, 5, 6 per dag verliest, of meer zelfs, en dat ook met de artilleriestukken, op een gegeven moment is het dan zo dat het opgaat het nooit, want ze worden bijgemaakt. Maar het wordt wel heel erg moeilijk. En het is niet alleen dat die stukken kapot gaan, ook die mensen die weten hoe dat werkt, die gaan dood. Dus ze missen steeds meer ervaring in hun leger. Ze hebben zo'n groot leger dat ze dat nu nog steeds niet zo voelen dat Oekraïne er profijt van heeft. Maar het omslagpunt komt eraan. En je ziet nu bij Kharkiv al dat Oekraïne toch wat meer het initiatief neemt. Bij Avdiivka, waar ik gisteren over mailde, nog niet. Daar is de Rus nog steeds aan het aanvallen. Maar andere fronten zie je dat het gewoon niet lukt. Het lukt de Russen niet om er doorheen te komen bij Oekraïne. En ze verzwakken zichzelf daar enorm mee. Oekraïne krijgt steeds meer hulp vanuit het buitenland en versterkt zich daarmee en is dus heel tactisch bezig van niet te veel mensen verliezen, want ja, we moeten nog verder. Dus deze oorlog verschuift steeds meer in het voordeel van Oekraïne. Terwijl je normaal gesproken zou denken, ja, de grootste partij die is hier de winnaar. Maar de grootste partij is in feite nu Oekraïne aan het worden, dankzij de steun van het Westen. Zolang dat gebeurt, en ja, we weten in november zijn er Amerikaanse verkiezingen, maar zolang die steun uit het Westen komt, Europa en Amerika, is Oekraïne in feite de grotere partij in deze. Een kleiner leger, maar wel betere spullen en die spullen worden aangevuld. Ja, dat heeft ook een bepaald maximum, dat is zo. Hè. Wij hebben natuurlijk Oekraïne ook onze meuk gegeven. Alle IPS in Nederland die zijn daar naartoe gestuurd, dat waren er honderden. En die zijn nu ook onderhand op. Dus wat dan, als dat op is?
Maar bij Oekraïne is het nog steeds dat het erbij komt. De verliezen zijn er, maar ze worden aangevuld. Bij Rusland worden ze niet aangevuld. Er komen bijna geen nieuwe tanks bij. Er komen bijna geen infanterievoertuigen bij. Er komt bijna geen artillerie bij. Wat ze nu doen, de Russen, zijn stukken uit de jaren 50 naar het front toe brengen om maar genoeg stukken te hebben. En ja, de Russen hadden gewoon ongelooflijk veel artillerie. Maar dat grote voordeel wat ze hadden begint terug te lopen. En wat ik al zeg, er komt een omslagpunt. En dat omslagpunt komt steeds dichterbij. Ik denk dat het in 2025 zou kunnen liggen. Dus we moeten nog een jaar. Maar daar zijn we wel naartoe aan het werken. En dat jaar moet Oekraïne doorkomen. En moet doorkomen door zoveel mogelijk schade aan die Russen toe te dienen. En nou is het vervelende. Je wil die Russische soldaten niet gewond hebben, maar die wil je in feite dood hebben. Maar het probleem is met die Russische soldaten dat Rusland ze ook uit andere landen begint te halen. En ja, wat heb je eraan dat je die raakt? Want er komt steeds weer nieuw. Dus dat is wel een puntje waar je dan mee zit. Dan is het inderdaad beter om naar materiaal te kijken, om dat te vernietigen. Zodat ze zo min mogelijk hebben. Ook natuurlijk die radarsystemen zoveel mogelijk te vernietigen. En dan die soldaten, ja, als je ze om kan brengen, is het positief voor Oekraïne. Maar daar zou ik dan wat minder granaten aan besteden. Het gaat er met name om dat je het alleen maar infanterie moet laten zijn. Die kan je uiteindelijk verslaan. Maar infanterievoertuigen, tanks, artillerie, dat is het probleem waar je mee zit. En ja, dat is dus de keuze die Oekraïne moet gaan maken. Hoe gaan we verschuiven? Nu zie je echt dat ze iedere soldaat met die drones proberen om te brengen. Maar als die soldaten voor Rusland het probleem niet meer zijn, als ze genoeg uit het buitenland krijgen, dan moet Oekraïne ook gaan kijken van oké, waar gaan we dan onze nadruk leggen. We zien nu ook dat Rusland echt enorm veel heeft verloren noordelijk van Kharkiv, daar bij Belgorod. Ze dachten daar veilig te zijn. Die hele aanval daar, die staat nu op losse schroeven vanwege het feit dat die logistiek daar compleet verstoord is. En ze daar als een kip zonder kop nu rondlopen. Het is niet zo dat die soldaten van Rusland al beginnen te rennen. Maar het is wel zo dat ze daar behoorlijk problemen hebben. En de nodige eenheden zo zijn uitgedund dat ze zich in feite gewoon moeten overgeven. En dan is daar ook de vraag, hoe lang blijft Rusland dan nog daar? Dat zei ik gisteren ook al. Het lijkt erop, maar ja, je weet nooit in oorlog, het lijkt erop dat dit hooguit nog een paar weken kan duren voor Rusland. En dan zullen ze het daar moeten verlaten. Tenzij dat ze een paar keer doorheen komen met een konvooi, ja, dan heb je iedereen weer bevoorraad. Maar als het gaat zoals het nu gaat met Oekraïne in het deeltje van Rusland, ja, dan houdt het Russische leger het daar niet vol. Want die soldaten komen gewoon zonder munitie en zonder voedsel te zitten. En dan houdt het echt gewoon op. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een like. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe. Oh ja, nog even. Als je belegger bent, maar je hebt er niet zoveel zin in om veel te beleggen, dan heeft WH Selfinvest een prachtig product. Ik doe daar zelf ook aan mee. En dat is namelijk de Nasdaq Stockbox. De beste 8 Nasdaq aandelen van afgelopen maand kopen ze voor je. En iedere maand krijg je een mailtje, wil je ze verversen met de afgelopen maand de beste aandelen. Dat is een fantastisch systeem gebleken, zeer winstgevend. Afgelopen maand was echt extreem met 8,5% in 1 maand rendement. Ja, zo goed blijft het niet, maar je ziet wel dat het echt ook werkt. Dat systeem is echt hartstikke mooi. Je hebt er wel €20.000 of meer voor nodig. Ik zit er zelf met €32.000 in op dit moment. Dus je hebt er wel wat vermogen voor nodig. Maar het is echt 1 klik en ze regelen het voor je. De service kost €149 per jaar. Maar dan is het ook helemaal voor je geregeld. Ik heb nu in 1 week heb ik al €1000 of dollar winst. Dus ja, dan is die €149 een grapje. Nou, ik ben er helemaal ondersteboven van. Dus kijk in de beschrijving van deze video. Daar heb ik die link naar die service van WH Selfinvest. Zeer aan te raden. Dankjewel voor het kijken. Houdoe.